Hoi en welkom bij de lessenserie over DNA. In deze les ga ik het hebben over de bouw en functie van DNA. Voordat we beginnen is het handig om je BINAS erbij te hebben, want daar ga ik een aantal keer naar verwijzen. Gaan we nu even kijken naar de lesdoelen voor deze les. Is dat je de bouw en functie van DNA kunt beschrijven. Is dat je weet wat wordt bedoeld met niet-coderend DNA en DNA-sequentie. Soms ook wel gewoon sequentie genoemd. Dus dit zijn de dingen waar ik in deze les mee aan de slag ga. Eerst de bouw van DNA. We beginnen even globaal. DNA, dat kun je vinden in de celkern, dat zie je hier bij nummertje 1. En zoals je misschien nog weet van genetica, heeft de mens 46 chromosomen. Die 46 chromosomen, die worden op het moment dat een cel zich gaat delen, worden ze zichtbaar onder de microscoop. En de reden waarom dat gebeurt is omdat dan DNA gaat zich oprollen. En die gaat zich zo ver oprollen dat het echt een dikke klont wordt. Dat zien we dan helemaal hier rechts. En dat is wat wij kennen als chromosomen als we ze onder de microscoop zien. Nou, die 46 chromosomen die zijn allemaal opgebouwd uit verschillende genen. En een gen is een stukje DNA of een stukje van het chromosoom wat informatie bevat voor een erfelijke eigenschap. Gaan we een stukje verder inzoomen, dan zien we dat die verschillende genen, die zijn weer opgebouwd uit DNA. Nou, en waar nou weer dat DNA uit is opgebouwd, daar gaan we in deze les, daar ligt even de focus op, in ieder geval voor het eerste gedeelte. De bouw van DNA. Eén klein stukje DNA wordt een DNA-nucleotide genoemd. En die is opgebouwd uit een desoxyribose, gaat lekker dit. Dat is gewoon een suiker. Is opgebouwd uit een fosfaatgroep en een stikstofbase. Heb je even een simpel plaatje erbij, hebben we hier een fosfaatgroepje. Hier heb je suiker en dan heb je hier een stikstofbase. Waar die G voor staat, daar komen we zo wel bij. Als je kijkt bij BINAS tabel 71a en B, dan zul je deze structuurformule nog terug kunnen vinden. Voor nu even niet heel belangrijk. Wat belangrijk is om te weten is dat er vier verschillende stikstofbasen zijn, namelijk adenine, thymine, cytosine en guanine. Die worden vaak voor het gemak worden die afgekort. Dus je zag hier een G'tje staan, dat is dus de afkorting voor guanine. Dus op het moment dat we het over DNA hebben en je ziet dus die lettertjes A, T, C en G, is dat de verwijzing naar deze vier stikstofbasen. Deze vier stikstofbasen met de volledige naam, die zijn dus ook terug te vinden in BINAS tabel 71a. Dus als jij denkt van, nou, waar stond ook alweer dat A'tje voor? Ga naar BINAS tabel 71a en dan zul je het vinden. Goed. De fosfaatgroep is gebonden aan het vijfde C-atoom. Dus als ik hier die monosaccharide heb, dan is aan de vijfde C-atoom, daar zit de fosfaatgroep aan vast. De stikstofbase, in dit geval thymine, is gebonden aan het eerste C-atoom. Waar dit voor belangrijk is, kom ik zo bij, maar dit is een belangrijk stukje om te onthouden. Dus de fosfaatgroep is gebonden aan het vijfde C-atoom van het suikertje. En de stikstofbase is gebonden aan het eerste C-atoom. Vaak staan deze nummertjes, die staan op veel plekken ook in de BINAS. Dus als jij niet weet waar je moet beginnen met tellen, kijk in je BINAS. Nucleotiden worden aan elkaar gekoppeld door middel van de fosfaatgroep. Dus de fosfaatgroep die zorgt ervoor dat de ene nucleotide aan de volgende wordt gekoppeld. Hoe ziet dat eruit? Dus ik heb hier weer de fosfaatgroep, suiker en een stikstofbase. En ik kan het dus als een soort van kliksysteem in elkaar klikken. En wat je dus ziet is dat die fosfaatgroep, dat is de verbindende factor. Nou, die 5, dat weten we nu, hè, want aan de vijfde C-atoom, daar zat de fosfaat zat vast aan het suikertje, aan de desoxyribose. Nou, waar komt dat drietje vandaan? Het derde C-atoom gaat een binding aan met de fosfaatgroep van een volgende nucleotide. Dus als we weer dit plaatje erbij pakken, we zagen dus dat de fosfaatgroep aan de vijfde zat, de stikstof aan de eerste. En de volgende nucleotide, die wordt hieraan vastgekoppeld. Dus de fosfaatgroep van de volgende nucleotide, die wordt hieraan vastgekoppeld. En zo ontstaat dan uiteindelijk een grote spiraal, een lange keten. Als je dat wil zien, kun je ook weer naar BINAS tabel 71c. Dus we hebben een uiteinde altijd met een fosfaatgroep. Dat is het
5 uiteinden en we hebben een uiteinde met een OH-groep. Dat is het 3 uiteinden. En die 5 en die 3 die slaan dus op het C-atoom waar die aan vastzit. Nou, waarom is dit heel belangrijk? DNA wordt altijd afgelezen in de richting van 3 naar 5. Dus als we het later gaan hebben over transcriptie en translatie, dan komt in de volgende lessen komt dat, dan is dit stukje heel belangrijk. Dus DNA wordt altijd afgelezen van 3 naar 5. Je zult dit ook in de binas zien staan, zie je er een 5 bij staan en een 3. Dus als het wordt afgelezen, wordt het zo afgelezen. Die stikstofbazen die steken aan de zijkant uit. Ja, hier is het een beetje naar binnen toegekeerd omdat ze elkaar opzoeken. Adenine vormt altijd een paar met thymine. En guanine vormt altijd een paar met cytosine. En dat heeft een bepaalde naam, dat noemen we dan complementair. Met andere woorden, adenine is complementair met thymine en guanine is complementair met cytosine. De ketens lopen altijd in tegengestelde richting. Met andere woorden, als die hier van 3 naar 5 loopt, loopt die hier van 3 naar 5. Zodra dus er een keten ontstaat dat die aan elkaar vastzitten, dan gaat die op een gegeven moment zich spiraliseren. Dus wat je hier ziet is hetzelfde wat hier, alleen hier heeft hij dus een driedimensionale vorm aangenomen, gaat hij een beetje in een spiraalvorm. Dus het is een laddertje wat een beetje ombuigt. En het volgende wat nog handig is om te weten, ook dit kun je terugvinden. De A'tjes en de T'tjes, dus adenine en thymine, die worden samengehouden door 2 waterstofbruggen. En de guanine en cytosine, die worden samengehouden door 3 waterstofbruggen. Nou, een waterstofbrug is over het algemeen niet zo heel sterk. Maar als je, even terug, als al die waterstofbruggen samen, dat maakt toch best wel een sterk geheel. Dus die DNA-spiraal, dat zit al goed in elkaar, zit goed in elkaar vast. Nu de bouw van DNA. Zoals ik net al aangaf, dat DNA die kan zich oprollen en in de mitose gaat hij zich zelfs helemaal oprollen totdat het uiteindelijk van die dikke chromosomen worden die we kunnen zien. Maar in de celkern is een stukje DNA altijd wel een beetje opgerold. En dat oprollen gebeurt met dit soort eiwitten. Je moet je dus voorstellen dat dit een hele lange boekrol is of een hele lange lint met informatie. En die wordt om een eiwitje gerold en die houdt het allemaal een beetje netjes samen. En die eiwitjes die noemen we histonen. Ik heb het hier ook staan. Dat zijn dus eiwitten, katrolletjes of boekrolletjes waarom DNA opgerold kan worden. Nucleosoom, op het moment dat ik dus een bundel heb van 8 histonen, waar dus al dat DNA zich heeft opgerold, dan noem je dat een nucleosoom. En zo gaat hij heel gestructureerd, kan zo'n DNA-spiraal, die kan zich netjes oprollen. En dat is ook belangrijk, want anders raakt het in een knoop. Je moet het toch maar echt voorstellen dat het gewoon een hele lange draad is. Als dat in een knoop raakt, is dat niet handig. Dus wat er eerst gebeurt, eerst gaat hij zich omrollen om zo'n histoon. Zo'n groepje histonen van 8, dat is altijd telkens hetzelfde aantal 8, die gaat zich oprollen. Dan heb je een nucleosoom. Nou, die nucleosomen kunnen zich oprollen en telkens kan die zich verder oprollen totdat je uiteindelijk zo'n vorm krijgt. Ik heb hier ook weer eens even nog zo'n plaatje neergezet. Maar volgens mij is het idee wel duidelijk. Dus er zit een bepaalde systematiek om DNA op te rollen. Ook binnen de celkern, dit hoef je trouwens niet te weten, maar dat is wel misschien handig voor je eigen beeldvorming. Binnen de celkern hebben alle chromosomen, ook als ze uitgerold zijn, hun eigen plek. Dus als ze hebben onderzoek gedaan, hebben ze het gelabeld. En in verschillende cellen vind je telkens dezelfde chromosomen op dezelfde plek terug. Dus er is echt een bepaalde organisatie binnen zo'n celkern. Goed, nu weten we hoe een DNA-nucleotide is opgebouwd. Gaan we even kijken naar de sequentie. En de sequentie is de volgorde van de nucleotide. Nou, hier hebben we weer het plaatje van die DNA-nucleotide. En dan de sequentie is dus de volgorde, even kijken, ik moet weer van 3 naar 5 aflezen, is dus de volgorde dat deze T, G, A, C, C enzovoorts, dat die staan genoteerd. Elke base, A, T, C en G, kan worden gezien als een letter in een alfabet van 4 letters. Wat bedoel ik ermee? Hierbovenaan hebben we ons alfabet. Hier staat een heel klein zinnetje. Je kan ook een bepaalde code hebben in muziekschrift. Hier zie je een aantal noten staan. Dus als je weet hoe je dat moet lezen, kun je hier een melodietje uithalen.
Hier hebben we de morsecodes staan. Als je weet hoe je daarnaar moet luisteren, kun je hier ook een boodschap uithalen. Hier heb je een verschillende tekens staan. Als je dit kunt lezen, kun je er ook een boodschap uithalen. En die volgorde van die DNA-nucleotide, dus die DNA-sequentie, dat zijn dus die T'tjes, die C'tjes, die G'tjes en die A'tjes, daar staat ook informatie in. Dus dit zou kunnen coderen voor een bepaald eiwit. En dat noemen we dus een DNA-sequentie. Dan hebben we ook niet-coderend DNA. Ik ga daar nog een keer verder over hebben in de les van transcriptie en translatie. Voor nu hou ik het er even op neer. Komt het erop neer dat het overgrote deel van ons DNA codeert niet voor eiwitten. Dus niet-coderend DNA, oftewel junk DNA. Dus dat betekent dat er heel veel van die T'tjes, C'tjes en G'tjes en A'tjes zijn die dat niet afgelezen kan worden. Dat gewoon een soort van onzintaal is. Het heeft wel een hele belangrijke functie. Dus het is niet alleen maar opvulmateriaal of iets wat een keer verkeerd gecodeerd is. En daar ga ik het dus een keer later over hebben. Dus even nog kort samenvattend. We hebben dus DNA is opgebouwd uit een fosfaatgroepje. Dat is dat gele ding. Een suiker en een stikstofbazen. Die stikstofbazen, die verschillende A, T, C en G, die zijn complementair. Dus adenine is complementair met thymine en cytosine met guanine. En die komen dan in een bepaalde volgorde, in het DNA liggen. En die volgorde is weer belangrijk voor de sequentie, dus waar het voor codeert. Daarnaast hadden we gezien dat A'tjes en de T'tjes die worden samengehouden door twee waterstofbruggen. En die G'tjes en die C'tjes die worden samengehouden door drie waterstofbruggen. En dat stukje van die waterstofbruggen, dat komt een keer bij DNA-replicatie. Komt naar voren wat daar zo handig aan is. Dan is het einde van deze les. En we gaan in de volgende les aan met in les 2 gaan we met DNA-replicatie verder.